Ja, zoek. Zoek. Peggy, ook stok? Peggy, ook stok? Nee, toch hetzelfde stokje. Eerlijk zullen we alles samen delen, hè? Dan denk ik haal hem en jij hebt hem Het afpakken. zijn weinig honden waar hij zo lukt niet stil. Dat denk ik ook te maken heeft met de grootte. Zag je hem uitklem maken?